En van die linkerhand Ja. is die lens vast als. Oké, maar we gaan nog iets vast. Nou, welkom bij Ster TV. Er is deze week weer van alles gebeurd, dus ik zal maar snel even zien. Ster TV. Vreed heen we een draaidij. Waar van alles gebeurde. We begonnen met een intense scène met deze lieve vrouw. Maar waar is dat eens? Ik ben Marijke Geertsma en ik speel hier ooit bij J&M Theaterwerk. Ik doe het meeste toneelwerk dus. En zie je mij nog vragen dat ik even een vrouw hier die in een auto onrijden kwam. En die eruit sleurd wordt en dat ze mijn auto meenemen voor de film. En hoe wie het om deze scène nou krijgt te doen? Ja, hartstikke leuk om eenmaal voor even bezig te wezen. En Emiel stil hier net de hut? Nee, ik heb wel een steeds ja. Hier hebben we Harm. Een van de haardrolspelers in de film Ster. Hij had al heel wat draaidagen meedraaid. Maar Harm, wat gaat er goed gebeuren met die karakter? Ja, ik mag net de volle vertellen denk ik, want anders dan komen mensen net meer naar de film, dan weten ze het al. Maar ja, ik ben een zwerver, maar ik word een beetje omturnd, zeg maar. Je krijgt als artiest ook wel eens wat drinken na je tag ooit. En dan moet je beziekje ze te ontwijken. Hier oefenen we de bierscène met echt bier. Eens best konde voor het bier, maar het moet alleen gebeuren. 1, 2, 3, 4, Janko! Emiel! Janko! Emiel! Hoe is het om zo'n grote rol te hebben in zo'n film? Ja, machtig. Ja, ik had nog nooit in een grote film of zo spelen. Ik had wel eens wat lietse rolletjes die maar net zo groot. Dus ja, het is geweldig, hartstikke mooi. En het is voor mij, ik heb mijn eigen ervaring. Later op de middag kwam er een paar crazy vrouwen del voor een scène met Emil en Harm. En een van die mooie vrouwen vertelt je hem even wat ze ervan vonden. Ik ben Frederik Kleefstra. En wat wie die rol voor jou? Nou, ik heb hier even mijn decolleté shot. Dus daar kreeg ik een mooie handtekening op. Ik heb nog even in een mooi pakje voor de spiegel staan. Als cameravrouw. Als cameravrouw, hoe vond je dat? Hartstikke leuk, maar wel heel erg spannend, want het was best wel nekkend natuurlijk. En dan wie ik orenvrouw bij. Hoe wie het er maar die orenvrouw uit werken? Nou, het was echt een hele leuke vrouw, dus dat scheelt. Gewoon heel lief, gewoon hulpzaam, hè? Gewoon het was heel gezellig. Ster TV.